We hebben hier twee gaten van rond 10. Die hebben we hier geselecteerd. En in de 2,5D frezen, in het boorbewegingsmenu staat boorfrezen. Je ziet hier onderin, zien we dat er al een NC-job voor boorfrezen is. Hier dubbelklikken we op. En we lopen de tabpagina eens een keer door. De gereedschaphouder. Een gereedschap zou bijvoorbeeld een frees van 4 kunnen pakken. We gaan naar de voeding, kunnen we invullen. Toerental van 2500. Freesvoeding van 600. En terugtrekhoogte van terugtrekvoeding van 1500. We gaan naar parameters toe. Hier kunnen we instellen wat de aanloophoogte is. De totale diepte houden we hier op 25 mm. Of op 25 mm. En de stapdiepte zetten we op 4 mm. En we gaan in voeding naar de volgende aanlooppositie in plaats van een L-gang als hij weer iets omhoog trekt. We gaan naar de instellingen. Voor de helix, de gatdiameter waar we naartoe werken is 10. Dit heeft Condacam automatisch overgenomen. De helixdiameter is 4. Deze zullen we iets kleiner maken. Aangezien we een gereedschap van 4 hebben, zullen we deze op 3 zetten. De spoedhoek waarin de frees gaat zakken in schroefdraadbeweging houden we 15 graden aan. En we schuiven 2 mm naar buiten op. Elke keer om uiteindelijk op de 10 mm uit te komen. We gaan meelopend frezen. We lopen elke keer met een radius van 1 in, onder een hoek van 45 graden. Dat voldoet. En we willen in de postprocessor indien mogelijk de bewegingen allemaal als een G2, een G3 of in Heidenheim als een CC uitgeven. Zo niet worden het allemaal G1's en krijgen we ook een veel langer programma. We klikken op OK. We zetten de gereedschapsbaan aan. Zet even het materiaal uit. Als we het product ook even onzichtbaar maken, zie je dat hier de beweging gemaakt wordt voor de frees. We zullen dit even simuleren. En je ziet dat de frees nu aankomt en langzaamaan spiraalvormig het gat freest tot aan de diameter 10. Ga naar het volgende gat. Dus je kunt met Condacam vrij eenvoudig ook wat gaten waar je geen boor voor beschikbaar hebt, toch even met een frees snel bewerken. Tot zover boorbewerking, boorfrezen.